Een vrije trap van De Bruyne. Corner nu ondertussen kort genomen. Bal voor de goal gekopt. En de goal van Kennedy. De goal van Kennedy. Hij kopt die bal erin. En dat is natuurlijk een gouden wissel van Frank Vercauteren. Uitstekende voorzet hier van de zijkant. En Kennedy doet het. Hij doet het hier. De gelijkmaker voor Racing Genk. Op 11 minuten van het einde heet de nieuwe kampioen op dit moment Racing Genk. En een explosie, werkelijk wat een contentement hier op de tribune.